Het is momenteel 5:30 morgens en wij gaan naar Frans-Guyana. Let's go! Hoe ervaar je de trip? Eerlijk gezegd had ik meer verwacht van deze trip, maar oké, het was maar 500 SRD, dus niet veel te verwachten. Tenminste hebben we onze voet gezet in een ander land. De volgende keer als we gaan komen, dan zullen we wel beter voorbereiden. Tot nu toe is het wel een leuke ervaring geweest. Plaats is wel mooi, lijkt wel mooi. Plaats lijkt wel mooi. Bepaalde spullen van hier zijn wel goedkoper vergeleken met ons land. En je kan hier meestal in termijnen betalen toch? 3 of 4 keer als je bijvoorbeeld een telefoon koopt of iets fiets koopt of zo. Zo ja. Over fiets gesproken, er zijn hier zulke schattige elektronische fietsen. Of, ja, fietsen zijn het hè? En ik heb bijna zin om eentje te kopen. Als ik één kan zien, dan zal ik het wel wijzen aan jullie. Ze zijn zo schattig en zo cute. En ik zag het in de winkel toevallig voor €600. Dus ja. En hier hebben ze rechtsverkeer hè. Ja, ze rijden aan de rechterkant toch? Nu is het leuk toch? Ja. Oké. The view is amazing. Ik weet niet precies waar we zijn. De pleknaam ken ik niet. Maar we hebben een taxi gepakt en we zijn hier gekomen. Volgens mij is het strand. Maar ja, het is leuk hier.
zo te zien gaan we weer op de boot. We zijn geroepen. Maar ja, we zullen zeker een keertje weer terugkomen, want het is super leuk hier in Saint-Laurent. Misschien gaan we de volgende keer naar Cayenne. Who knows? In de boot instappen en het waait zo hard.